Aha. Volkstuin met moestuintjes die gevoerd worden op basis van reguliere wisselteelt of permacultuur. Nou, hier zien ze op de toekomst voorbereid. Volkstuinvereniging. Erensteenerveld. Oh, 1 poort verder. Ja. Oeh. Tijd voor een druppelke WD-40. Moeten we zoeken of moeten we zoeken? Maak niet zo. Televisie is televisie. Goedemorgen. Morgen. Het laatste jaar, hé. Wordt alles opgedoekt, hé. Wat? Die tuinen gaan weg. Hoezo dat? Ja, bouwgrond. Hoi. Was wel, ja. Och, wat jammer. Ja, we kunnen nog niks meer doen. We zijn nu het laatste jaar bezig. Ben ik de week begonnen. Dus met alles. Ja, het is eigenlijk jammer voor die mensen wat hier naar tuin hebben. Ja. En jij hebt hier ook een tuintje? Die gaan nog 175 vierkante meter. Alsjeblieft. Ja. En waar is de tuin van nog? Dat is hier. Met die, ja, daar moet ik nog beginnen. Met schoonmaken. Hier ben ik begonnen met oncontroleerd halen. Achter zit de ui had ik doorgezet, dan stiet knoflook zit erin, daar stiet de prei, dan moet ik droog, het is winterprei. Kan ik je niet meegeven, het is lekker. Geer! Ja, ik kan het hebben. Moet ik wel hopen, dat zijn AB'en. Er staat er 120 en achter zijn er nog 30 voor de kinderen. Het klinkt die hele tuintje eigenlijk hebben. Oh, wat Maar het is eigenlijk jammer dat het weggeeft, we zijn met de gemeente bezig voor nieuwe tuinen. Ja. Maar we hadden nog niets gehoord, dat je zit, aan de zoveel meter zitten hier waterkranen. Maar we moeten tuinen hebben met kranen erbij. Heb je zelf een idee, wordt je naartoe zoiets kennen? Ja, ik ga me laten inschrijven op 2-3 plaatsen. Maar hij heeft daar Toepsberg, dat zijn tuinen, maar dat kost het inschrijfgeld aan €200. Oh. En ik kies maar 60 vierkante meter. Dat is te weinig. En wie is het hij? Ik ga betaal ik €97,50 voor 150 vierkante meter. Oké. Ja, ik ga naar tuin eigenlijk met mijn dochter, maar ja, mijn dochter betalen maar alles. Ja. Dat is het beste. Dat doen papa's voor hun dochters. Ja, daarom. En de kinderen moeten er preien en ik wil een beetje op weer ring maken en wanneer ze heen komen. Pap, dat ligt nog wel door. Dan maak je maar ring. Hey, en de kleinkinderen komen die dan zelf hier aardbeien plukken? Die komen ze zelf op plukken, want die moeten ze vanaf blijven, want die zijn van mij. Oh, kijk. En van is weg ga ik met een collega. We lopen hier even een stukje in de oren. Ja, kom maar, loop een stukje. Daar staat er nog prei. Dan gaan we zaterdag en zondag gaan we hem droeg gedaan, door struim en de regen. Dan zie je we horen planten. Maar ja, die ben ik al kwijt. Dus. En wanneer moet het opgeleverd weer? 1 december. Dus dit is eigenlijk het laatste Dat seizoen? is het laatste seizoen. We kunnen nog niets meer van de winter zetten. Dus er zitten nog mensen die hebben nog prei zo. Ja, en daar achter staat is dat alle nu. En je wordt volgens mij juist de goede weg ingeslagen. Hè? Ik loos iets over permacultuur en Ja, verantwoord wisselteelt. ja, eerst even, we doen alleen maar de aardappelen spuiten en van de verder rest niks. Want dat huis dat had hier stilgestaan en dat is Ja. goed weg. Hij heeft hier nog prei. Er is nog een keer van mij bij. En dit tuin is er van mij, want dat huis is hier nog weg, dat is al verkocht. En ik ben daar bezig met schuppen voor de aardappelen. Maar in principe is alles ingebroek? Nee, niet alles. Nee. Want dat stuk daar, wat er neer ligt, dat ligt braak daar. En dat stuk is van de kameraden Mies nog, daarom had ik gewoon 74 vierkante meter. Maar daar word ik al bezig geweest dus. En dat is de man van het Jant, dat weet halen voor de tuinen daar. Oh, ik dacht dat sticht dat oor. Nee, alles. Oh, Nee, de eerste man die weet alles. Die niet dat we alles planten moeten. Eerst eigenlijk nog de vrucht. Maar maatje, is toch de vrucht met de planten hoor? Wat? Is de vrucht met de planten. Mooi. dus geen ziet de man die alles weet. Ja, weer maar wat. Oh man, wat handen als een appelmoes dadelijk. Ja, ja. Dat zie nog eens Ja, handen. met de 80 jaar, ja, dat is Ja, ja.
En waar heb je die grond liggen? Ik zag ook net al bezig. Net achter. Oh. En wie Waar voor het vierkant? zee ligt. Hoeveel? 150. 150. Ja. Oké. Dus je ziet allebei de Groot grondbezit. groot grondbezit. Ja. Hey, maar wat jammer dat het dat je weg moet, hé. Ja, we weten nog niet wat we heen moeten. Nee, dat zit de collega, ja. Ja. Dat was fijn. Alleen de buurman daarachter. Er is veel schuld aan daar. Want? De buurman daar. Ja. Waar we huizen staan, dat moet weg. Waar we in de wc staan, dat moest weg. Oh. Ja. Dan worden we naar de gemeente gaan lopen, de man daar. Maar wie heeft er uiteindelijk voor gezorgd dat het bouwgrond werd? De gemeente. De gemeente. Eigenlijk de gemeente. Voor een paar maanden terug had het bestuur nog geschreven gekregen dat het agrarisch gebied wordt. En toen werd het winst gebouwd. Maar is het bestemmingsplan al veranderd dan? Het werd gebouwd nu. Ja. Van volgend jaar. En komen er huis voor mensen die zal ik maar Het zeggen, zal een privaat werden. Oh, zo. Privaat grond. Dus dat, Dingen wel. Dat ik meer aan privaat mensen verkoop. dus dat mag het wat kosten. Ja. Ja, 20 cent per vierkante meter, waarvoor betaalde tegen 200 hoor. Verschil moet er zien. Ja, ja. Ja, door. Hé, maar je zit in het bestuur van de vereniging? Ja, toegevoegd bestuurslid, ja. Ja, toegevoegd, ja. Ja. Met wat voor taak? Wat zien ook taken binnen het bestuur? Algemeen. Ja. Over het onderhoud allemaal. Toezicht een beetje op het onderhoud van de tuinen. Onkruid, noem maar op. Als Oké. er wat is. Nou, ik huur dat alleen de pataten gespoten weer, hé. De, de Miernietse aardappelen hoor. De aardappelen, ja. Tegen de Colorado-kever neem ik aan. Ja. De omvrij gehad van een paar jaar terug. Colorado kever heen al. Die gaan er veel voet gevangen. Dat zeker op een week 200 stuks. Ja. En dat die langer van ervan. Dat is tussen de 30 en 80 stuks Oh. op een blad. Oh, Ja. oké. Alleen op het blad. Hey, en ik vroeg net aan de andere grootgrondbezitter. Heb je geen ideeën van wordt je eventueel naartoe zou kennen? Heb je geen plekje in gedachten? Ja, de voorzitter van ons had ik gisteren met gesproken. Er zal een locatie zien in de Vinkerstraat. Bij de voormalige boer Thiele. Ja. Maar wat het is, weet ik niet. Nee, want je kunt natuurlijk ook zelf locaties aandragen richting de gemeente. Ja, maar zo. Ja, dan- nee, dan- voor dan wel li- een, met de hele vereniging wel op lijn gaan, ja. Ja, maar Ja. dan leg je ook lot niet alleen maar in de handen van de gemeente als ze zelf met ideeën komt. En, Ja, dat is ook toch wel, die torenflats heb ik er staan. De gaan ze ook volkstuinen maken. Maar ik wil nog in verband met de soeren, want die kind er ook een volkstuin. Je kent die vuur zelf door met de AB, je haast en haast, wens ik meer. Ja, nee, dat huurt het op. Dat ik niet. En dit is geen water. Moet Ja. water zie je. Die kunnen de mensen wel verdelen, maar daar hoeven we niet veel aan. Want op Vertoepsberg daarachter zijn nog volle steuntjes. Door zijn ze volle steuntjes maken voor 60 vierkante meter. Dat is toch niks. nee. Veel te weinig. Hey, en als er geen water is, mag ze niet zelf een put slaan? Nee, dat mag niet. dat Dan mag wordt er niet. regenwater van of water van toesmen. Nee, maar ja, dat is ook niks. Nee, dat zie je goed wel. En als er geen water is, dan zie je goed met de tuinen. Dat was jammer. Ja, Toch? ik werd al dit jaar al 81. Dus, Serieus? maar, ja. Ik ben Oké. van 42. Of Maar gaan er kan goed, ik niet, joh. hoor. ja. Ik ben er ook in het zie, weet ik. Dus. Ja. Hey, maar dat zal je ongetwijfeld gewoon missen dan als je ermee moet stoppen. Want hoeveel tijd breng je zo in de week door? Oh, veel. Als het fijn weer is, hè? Dus niet in de winter, Ja, maar... meestal in de morgenuur, een paar uurtjes. Ja. Ik vlieg tot 6 Middaguur uur af en toe in, maar meestal in de morgenuren. 6 uur per dag? Ja, zo gaat het ongeveer. En dikwijls s'avonds nog eventjes om water te geven, ja. En allebei heb je nog een wederhelft. Ja, Ja, Ja? ja. gelukkig wel. En wat vinden die ervan dan? Die Dat- zijn blij dat ik weg ben. Oké. Nee, dat net serieus. Dus ja, ik heb vroeger bij de post gewerkt. Ja, dat is, ben ik gepensioneerd.
Ik hou dat tuintje al. Ik denk, ja, dat is hij weer. Maar dan zien die vrouwen nog steeds blij dat je met maar- vers krijt toekomt. Ja. Ja? Ja. En dan word ik gewoon, wat had ze niet thuis, ja, want er was best had ze niks meer. Ja, de prijs is duur. Op plaats 76, 79 cent voor de stengel. Ja. Of broccoli? Of heb je dat niet? Nee, nu niet. Nog. Nee? Nee, wel bloemkool. Winterbloemkool. Bloemkool, spitskool, witte kool, koolrabi. Wat veel gezegd, ja. Apenkool. Nou ja, Hé, maar geldt het aanbod nog van de prei? Dan gaat het tegen de auto, dan kan je met hem een rondje lopen nog. Ja, dat is goed. Dan is Dat is het goed. natuurlijk, die eerste naar Preien toe.